Ja, de vleerbasis die bleut dus iepen. Dat is het goede nieuws, maar het vanzelfs, die bezuiniging heeft vanzelfs wel gevolgen. Ook voor de vleerbasis Ljouwert. Commandant Luit, wat bin die gevolgen krijgt? Nou, wat u al zei, wat gewoon goed nieuws is vandaag, denk ik, is dat onze vliegbasis open blijft. We blijven hier ook met F-16's vliegen. Dus dat is gewoon hartstikke goed. Alleen, het is natuurlijk gewoon een zware dag voor Defensie. En als je weet dat er zo'n 12.000 arbeidsplaatsen gaan verdwijnen, ja, dan kunt u zich voorstellen dat een deel daarvan hier ook op de vliegbasis zal landen. Dus op de een of andere manier gaan we daar toch effecten van zien. En dan gaan we daar gewoon mee te maken krijgen. Nou ga ik al even praten met wat mensen die hier van de basis al kwamen. Die vertelden al dat een pad van het onderhoud hierbij is en een pad van de beveiliging. Is dat weer te klappen vallen hier? Nou, dat verwachten we wel. U moet zich voorstellen dat er zeg maar, een heel veel processen binnen heel Defensie tegen het licht worden gehouden. Dus het onderhoud wordt bekeken, de bewaking wordt bekeken. En zo zijn er nog een aantal andere stukjes van Defensie worden bekeken. En wat we wel hebben begrepen is dat daar inderdaad een deel van zullen we ook merken hier op de vliegbasis. En zullen we ook waarschijnlijk wat functies moeten inleveren op dat soort stukken. Maar we weten gewoon nog niet precies hoe dat gaat en om hoeveel functies het gaat. Dus dat moet allemaal nog duidelijk worden in de komende maanden. Dan wil je nou haast 1200 mensen hier op een basis. Je kan nog net zeggen hoeveel arbeidsplakken er roer blijven? Nee, dat weten we niet. Dat is echt iets wat de komende maanden duidelijk moet worden. Het is natuurlijk een enorme operatie om op een organisatie van 66.000 mensen zeg maar, precies te vertalen wat de effecten zijn van alle maatregelen en welk onderdeel hoeveel mensen zeg maar, zou moeten inleveren. Dat is echt iets wat heel zorgvuldig moet gebeuren. Dat willen we natuurlijk ook snel doen om voor de mensen snel duidelijkheid te creëren. Maar we willen het ook echt heel zorgvuldig doen. Dus dat zal echt iets zijn wat even wat tijd kost. En dat zal de komende maanden gaan gebeuren. Nou is jij er al uitlekt dat er F-16's verdwijnen zullen. Hoeveel zullen die hier wel gaan? Nou, we hebben hier nu zeg maar 2 squadrons F-16's. Die blijven we ook. Die blijven we behouden. Er zullen een aantal F-16's zullen er afgaan. Er is besloten dat we teruggaan naar zo'n 68 F-16's. En hoe precies die verdeling wordt, want we hebben natuurlijk 2 vliegbases in Nederland waar we met F-16's vliegen. Vliegbasis Volkelen in het zuiden en vliegbasis Leeuwarden hier in het noorden. En hoe dat gaat verdeeld worden, ja, dat weten we gewoon nog niet. Dus dat moet nog allemaal duidelijk worden. Hoe is het nijs omgaan bij het personeel? Nou, het is op zich is men natuurlijk blij dat de vliegbasis open blijft. En dat is denk ik gewoon hartstikke goed nieuws. Aan de andere kant is het natuurlijk nog steeds onzekerheid. Ja, wat betekent het voor mij? Is het mijn baan zo meteen die op de tocht komt te staan? Of wordt het toch anders? En zolang die onduidelijkheid er nog is, denk ik ook dat het best lastig is voor de mensen om daar op een goede manier mee om te gaan. Maar we gaan proberen dat zo goed mogelijk te doen. Want ja, de winkel blijft gewoon open, om het zo maar te zeggen. Als u weet dat we met een operatie bezig zijn in Afghanistan. We hebben onlangs een operatie zijn we gestart boven Libië. En we hebben natuurlijk mensen op allerlei oefeningen zitten. We zijn op heel veel fronten actief en dat gaat gewoon door de komende tijd. En ik denk dat de mentaliteit van de mensen hier ook wel zodanig is dat we gewoon de schouders eronder zetten. En dat we de blik naar voren richten en gaan kijken hoe we zo goed mogelijk uitkomen. Dank u wel.